Ik moet nog iets halen. Ik wie eerst van plan om dat online te bestellen. Maar nu we deze video maken, denk ik van ho eens even. Dit ken ik wel lokaal. Geweldig. Hartstikke leuk om te naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. En Joert had gewoon een heel mooi thema. Want vooral tijdens de coronacrisis, mensen zien nooit thuis bestellen. Want ja, de winkels weer natuurlijk tegen tijdens de lockdown. Maar het is dus heel belangrijk om de lokale ondernemer te stipjen, zoals je dat zo mooi zegt. En hier hebben we het al. Ik ga nou de opdracht krijgen van de meesten van Bisto Ektoek. Dan koop je om de hoek om een video te maken. Ja, er is dan wel een lockdown natuurlijk, maar was het wel haast nooit zo erg. Is het meestal bijvoorbeeld bij de Vadnor blijkbaar ding verkeertje. Zoals je bij Erik Steenbergen, die zei wij zijn open, verkoop aan de balie bij de voordeur. Dus dan kerst hij een etalage zetten. En dan kerst het bestellen. Je had zelf een hele lijst, jongen. Dan ligt een soort van restaurant. Dan noem ik het bestellen en noem maar nummer 26. Ja, hallo, spreek ik met Erik Steenberg. Nou, hartstikke bedankt voor de bestelling. Ja, ook bedankt. Ja, bedankt voor het leveren van de bestelling. Laat ik het daarop houden. Nou, en heel fijn dat dat jij aan ons gedacht hebt. Maar hebben jullie nog wel wat te doen? Of, Ja, zeker. We pakken vooral veel bestellingen in. Dus mensen bestellen eigenlijk al bij ons via de webshop en dan pakken wij het hierin. Met deze? Ja, is het breekbaar? Ja, is breekbaar. Ja, is heel breekbaar. Ja. Nou, tegen de dag, hè? Oké, jij ook bedankt. Ja, dankjewel. Succes. Hoi. Als je het lokale keepje, hoe je net alleen te bestellen als, ik mag alleen maar bij lokale winkels keepje. Dat geldt natuurlijk ook gewoon voor orenwinkels in de stad, de grotere ketens en zo. Het gaat gewoon puur om bestel net alles via het internet. Nee, besteed het gewoon in je eigen buurt uit, zodat de lokale ondernemer er echt wat doen had. Mario, daar kijk mee op. Ja, ik hou er krek mee op, ja. Ja, hè? Ja. Te koud. Een beetje koud. En, Ik heb volle meesten op het stuit, denk ik. Wat heb je? Niet veel mensen zo op het nee, er zijn te weinig mensen vandaag, ja. Maar het is ook vies weer, hè? Oh. Ja, echt. Ik zie wat ding van, ik moet nog een cadeau hebben voor je. Die krijgt, H&M binnen. Goeiedag mevrouw. Ja, ik wou graag een cadeaubon geven. Ken dat? Toch mag, van hoeveel? 2 keer 24 euro? Ga ik even maken. Ja, 2 zeker. keer, ja? Ja, zeker. Nou, fantastisch. Als je haast nog in nocht om naar de winkel staat, ik in je vis het misschien net veilig of wat dan ook. Maar dan kun je natuurlijk altijd via de webshop bestellen van bijvoorbeeld de 4 seizoenen in dit geval. Die had ik gewoon een webshop. Kun je er eventueel hel je, helemaal ideaal. Hallo, hey, wat voor maat t-shirts? Wat is die maat van t-shirts? Mijn maat, meestal L. L? Maar niet in maat L. Nou, doe maar V-hals. Nou, hartstikke mooi. Geweldig. Zo, ik dacht, ik kom even rond, want ik heb dadelijk even wat eten. Maar zo. Eten, dit zit er net uit te zien. Die houden we maar weg. En hier maar een kwal. Dit is een plastic poetsjesgoedjast. Oh. Dit is namelijk van de man van Sterke Jerke. Die komen hier uit Ljout en die gaan dan maar een vlot of zo het bed erop en dan visken ze de plastic soep op. Nou, dat vind ik mooi. Die steunen we dus echt. Die steunen ik en elke t-shirt gaat er ook 3 of 4 euro. Ik weet even net meer precies hoeveel het weer. Dan gaat naar die man daar. Ja. Dat is de beste moed zien, joh. Ja, dat is een beste jongen, hè? Hoppakee. Nou, dat is mooi. Ik ben dezelfde. Hé, er was honger. Nou, het eerste wat ik altijd doe, ik pak mijn telefoon. Smartphone. Mijn smartphone erbij en dan doe ik uit de eerste, nou, dus net zoals het wel. Hier, dan ga ik als eerste natuurlijk naar je thuisbezorgd. Hoeveel van het bestelbedrag gaat naar thuisbezorgd? Als een restaurant zelf bezorgers heeft, vraagt het platform een commissie van 13%. Dus als je 2 pizza's bestelt voor een totaalbedrag van 20 euro, gaat er 2,60 commissie naar thuisbezorgd. Maar jongens, was ik door aan kerst, hé? Zie je gewoon op thuisbezorgd en zo van, oh hé, dit is Baans en Boba. Maar zo'n die zelf een zeker site had. We hebben een eigen site, dus dan ga je naar bansboba.nl. Ja. Op de website, dan heb je daar ook een tapje. Ja. Online bestellen. En dan komt het bestelbaar en dan betaal je ook geen bezorgkosten. Oh, oké. Oh, dat is dan beter dan bij thuisbezorgd? Ja, dat weet voor ons, ook beter voor u. Nou, daar gaat hij. Fooi? We kijken wel fooi aan. Tuurlijk jou voor. Die vrouw had me zo'n goede tips, jongen. Ik jou gewoon, huppakee, maximaal 4 euro voor. Ah, goeie. Dit kan, hè? Ja, weet je wel. Ja. Weet je heel erg. Ja. Nou, hartstikke bedankt, hè. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Oh,
alsjeblieft. Nou, hartstikke bedankt hè. Fijne dag nog hè. Geweldig. Dus mijn tip. Keep je lokaal. Oftewel, best toe echt toek. Dan koop je om de hoek. Vond je het nog een leuk filmpje? Doe dan toen nog heen. Woos meer en abonneer dan op de Frieske Vlogger. Nou, goedemiddag. Nou, goeiedag even. Johan, er staan trokker in je ook. Ik ga hem op een kleed lezen. Zo, maar zien. Een mooie kidspuit. Zure zonder. En een pimmoffen. Nou, dank u wel hè. En een paar mofkes. En wat betekent het nou voor jou? Dat de meesten lokaal bij jou bestellen? Ja, dat is hartstikke mooi. Ik hier dus een kidspuit ook online bestellen kan. Ja, maar dit is vol een leuke. Zij ik nog wat contact met elkaar met de meisjes. Ja. En zo maar het mooi terug in. Geweldig.